Kom maar gauw in de caravan. Dit is toch niet leuk hoor? Niet lekker weer, hè? Waar gaat u naartoe? Weiden. Weidem. Weidemarhout. Vaker geweest? Nooit. Nee. Ja, wel veel in Friesland hoor. Dat wel. Waarom? Omdat het een prachtige provincie is. En mijn vader is een Fries. Dus Aha. vroeger als kind zijnde zaten we er ook al erg veel. In Wartena. En voor u? Heeft u Friese roots? Ik heb geen Friese roots, maar ja, wat doe je? Je gaat mee en we hebben ook veel vakanties, of regelmatig vakanties in Friesland gehad. Wat vindt u het mooiste? Hoe bedoelt u? Hoe bedoelt u De mooiste vakantie. Wat is de mooiste vakantie geweest in Friesland? In Friesland, toen we met de kinderen waren, ik had dus een zeilboot en die namen we dan mee. En dan zeilden we dus daar een beetje op het, ik weet niet eens hoe heet dat meer daar zo? Bij Woudcenter. Bij Woudcenter. Bij Heeg. Hegemeer. Ja, Hegemeer Hegemeer. en daar dus Ja, helemaal... helemaal Dus dat al was die natuurlijk met de meren kinderen ook wel nat. heel erg leuk, ja. Want vroeger ging u met de kinderen. Hoe vaak bent u al zonder kinderen op vakantie geweest? Och, we waren eergisteren 50 jaar getrouwd. Dus, Oh, gefeliciteerd! Ja, bedankt. Ja, dus dus er die zijn wel heel wat jaren zonder kinderen op vakantie. Ja. Wat vindt u leuker? Met of zonder? Ja. Het is nu wel lekker met z'n tweetjes hoor. Ja, toch wel. En zeker maar- met die pubers. Ja? Nou, Pubers ja. zijn erg op vakantie. Ik vind dochters gevaarlijk. Vertel. Nou, met al die jongens die erachteraan zitten natuurlijk. Daar ging u wel goed op letten dan? Of? Ja, Nou, dat hebben we in Friesland nooit meegemaakt. Dat ze dus Nee, zo nee, jong maar toen waren. ze Maar jonger. waren Toen ze jonger. Ja. U aarzelde even toen ik de vraag stelde. Om welke vraag ging het? Toen zei ik van, wat vindt u leuker, met kinderen of zonder? Nou, toen Nou. de kinderen klein waren, wel leuk met de kinderen. Alles de heeft zijn kinderen, bekoring. Als de kinderen groot zijn, willen ze zelfstandig gaan. En hebben ze dus vader en moeder niet zo nodig om mee op vakantie te gaan. En dat is eigenlijk Kijk, als ze wel goed klein ook. zijn heeft het ook zijn bekoring. Ja. En nu met z'n tweetjes Ja. is het ook weer een andere periode in je leven. Want tot welke leeftijd gingen ze mee? Wouden ze zelf graag Ze alleen? moesten Nou. tot hun 17e mee. Ja, Moesten. toch wel. Ja. Ja, Ze toch wilden wel. liever alleen. Wel Nou, toen. Dat weet ik toen niet. Het was een discussie. Nou, dat begon geleidelijk aan te komen natuurlijk. Maar ja, het was ook een andere tijd. En nu is het toch wel bedreigender. Ja, vindt Ja. u? Ik vind de maatschappij bedreigender, zeker. Zeker. Kijk maar naar de Schelling met al die kratten bier.